Wat ik altijd heel graag zong, dat was songfestivalliedje van Céline Dion, Ne partez pas sans moi. Die hebben we in het Nederlands gedaan, daar hebben we top 40 mee gehad. Dat was Kom weer terug bij mij. En dat was echt wel, dat was echt lekker zingen, weet je. Dan kwam ik eigenlijk uit een periode van alleen maar slagers. En dan mocht ik dat zingen. Nou, dat vond ik geweldig, weet je. Ja. En dan staat het Songfestival bijna voor de deur. En hoe zijn de kansen van Nederland of van België? Ik kan Nederland moeilijk inschatten. Ik heb heel eerlijk gezegd nog niet zo heel echt goed naar geluisterd. Ik heb wel de voorrondes in België gevolgd. Dat is een Waalse jongen en die zingt over zijn moeder. En zo mooi. En volgens mij, ja, deze keer geloof ik dat België kansen heeft. Heb je het al gehoord? Ritsu, of ik weet niet, ik moet straks aan een collega vragen hier hoe die heet. Maar het is fantastisch. Een stevige jongen en hij zingt Mother, maar zo mooi, op zo'n hele mooie manier. Fantastisch. Dus voor mij is het een kans hebben. Dat is de eerste keer dat ik dat echt vind